Hinke. Joch, een ballon. Hé, en daar al je skiep. Een skiep zei bij, maar een koos zei boe. Ik wil ook meidwaan. Geen boe, maar mee. Maar Hinke is een ko, dus die zei boe. Oh, maar Hinke nou net meidwaan. Net eerlijk. Geen boe, maar mee. Maar ik dan wel meidwaan? Ja. Echt? Ja. Joepie! Mee? Een koos zei boe, een skiep zei bij en een ballon zei pang. Nou, nog ik mee.